Goed dat je kijkt naar een nieuwe Aan tafel met. Vandaag aan tafel met Ted van der Pavert. Ted, goed dat je er bent. We gaan het hebben over aankomende vrijdag tegen FC Dordrecht. Toch nog heel even over NAC van afgelopen zondag. Hoe is dat een paar dagen later? Ben je een beetje over de teleurstelling heen gekomen of niet? Ja, wel een beetje. Het is wel even goed last van gehad natuurlijk. We hadden een hele goede stap kunnen zetten op dat moment. En nou ja, als je ook ziet hoe we het de tweede helft hebben laten liggen, ja, dan bouw je er ontzettend van. En hoe je de doelpunten tegen krijgt, ja, dan ben je er wel even goed ziek van. Alleen, ja, wat je zegt, je weet ook dat we snel weer door moeten. En ja, nu vrijdag weer thuis tegen Dordrecht. Mm-hmm. Nou ja, we hebben er goed over gesproken. Maar we moeten ook niet vergeten dat we 2 punten voor staan op de concurrent. En dat we een eigen hand hebben. En ja, voor ons is het nu zaak om snel die knop om te zetten. Want ja, er komen twee wedstrijden aan dit paasweekend. Ja, nog steeds tweede, zoals je zegt ook. Dordrecht is natuurlijk een club die onderin bungelt. Wat verwacht je daar eigenlijk van? Nou ja, dat wordt een wedstrijd waarin wij weer meer de bal gaan krijgen. En waar we creatief moeten zijn. En ja, het liefst tegen zulke tegenstanders kom je snel mogelijk op voorsprong. En ja, dan is het ook lekker als we het een keer door kunnen drukken en een keer een wat makkelijkere wedstrijd kunnen spelen. Maar aan de andere kant, ja, we zitten ook even in een iets mindere fase. Dus we moeten ook wel scherp zijn en ook beseffen dat het niet vanzelf gaat. Ja, en stel nou dat jij vrijdag op de plek van Mike Snoe zit. Ik hoop natuurlijk gewoon dat je speelt. Maar stel, waar zou je dan de focus op leggen voor aankomende vrijdag? Nou ja, de focus dat we zo snel mogelijk weer... Ja, zo snel mogelijk erop klappen en snel op zoek gaan naar het eerste doelpunt. En dat we onszelf weer wat meer vertrouwen in onszelf gaan krijgen. En dat we ook zo weer meer kansen gaan kunnen creëren. En dat we ook kunnen belonen in doelpunten. Dat het allerbelangrijkste is. Moet je dan extra aanvallend gaan spelen om daar de boel open te trekken of dat niet? Nou ja, je moet er wel doorheen. Je komt er alleen doorheen als je veel beweging hebt, veel dynamiek hebt. En nou ja, dat hebben we... Afgelopen wedstrijd bij NAC hebben we de eerste helft in fases laten zien. En dat moeten we meenemen. Alleen dan moeten we dat ook doorzetten in de laatste fase. Door echt met goede voorzetten te geven in de laatste fase. Net een balletje terugleggen. En dat we zoveel gevaarlijker worden richting doel. Ja, dan vrijdag. Ja, dan eigenlijk als je vrijdag speelt, dan heb je daarna eigenlijk al heel weinig tijd. Want dan komt daarna al meteen Jong FC Utrecht. Is dat lastig, zo korte tijd vrijdag en dan meteen maandag een wedstrijd spelen? Nou, ik moet zelf wat zeggen. Ik vind zelf altijd wel lekker. Gewoon herstellen en ook snel weer een nieuwe wedstrijd. Ik hou er wel van, weet je, een hele trainingsweek heeft soms ook zijn voordelen. Maar uiteindelijk gaat het toch om wedstrijden. En we zitten natuurlijk nu in een hartstikke belangrijke fase van het seizoen. Ja, dus nou ja, dan is het ook lekker dat we gewoon meteen die wedstrijden kunnen spelen. Ja, NAC heb je gehad. Dan komt er natuurlijk nog een goed zwaar programma aan. Dordrecht en Utrecht. Zijn dat ploegen die je niet moet onderschatten? Ja, zeker. Ik bedoel, natuurlijk Dordrecht staat bungelt onderaan aan de ranglijst. Alleen, ja, het is ook een ploeg die volgens mij 2 keer van Jong Ajax gewonnen heeft de laatste tijd. Het is ook een voetballende ploeg. Dus, ja, daarin hebben ze wel hun trucjes om daar ook eruit te komen, zeg maar. Dus het zijn zeker ploegen waarin je moet zorgen dat je zelf niet in mes loopt. En Jong FC Utrecht natuurlijk, vorig seizoen had je daaruit ook best lastig. Is dat die jonge ploegjes, is dat die dynamiek, kun je daaraan wennen of zo? Dat zijn meestal snelle ploegen, snelle aanvallen. Ja, klopt. Zijn vaak behendige ploegen, behendige spelers en ook met veel snelheid. Dus. Nou ja, we hebben volgens mij al een paar keer moeilijk gehad tegen belofteploegen. Dus nou ja, dat lijkt me dat we ze niet kunnen onderschatten. Maar toch mag je hopen, paasweekend, 6 punten, kom je eruit? Ja, daar heb ik alle vertrouwen in. Weet je, we hebben natuurlijk even een tik gehad. En ja, dan is het natuurlijk wel lekker dat we nu weer snel een wedstrijd hebben. En ja, dan heb ik alle vertrouwen in dat we thuis van Dordrecht winnen. En dat we dat ook meteen om kunnen zetten in 3 punten daarna. Maar ja, eerst heel cliché, maar eerst natuurlijk focus op Dordrecht. Ja, en dan het vertrouwen winnen. Ja, nee, dat is belangrijk. En meteen laten zien dat we wat goed te maken hebben. En meteen ook laten zien waarom we nog op plek 2 staan. En dat we een eigen hand hebben. En dat moeten we ook uitstralen. En dan moeten we ook meteen volle bak erop klappen, die wedstrijd.
Succes dus, dat paasweekend. 6 punten, hopelijk. Voor nu bedankt voor het kijken. Je kunt ons bij de wedstrijd natuurlijk ook weer volgen via de socials. En tot de volgende keer.